We staan in Morra bij het jeugdhonk hier. Jacco staat naast me. Je bent lekker al bezig met het karpet zitten. Vanaf hoe laat van de morgen al? Ja, 4 uur ben we hier ongeveer verzamelen. Ja. Hoeveel bussen hebben we hier? Ja, we hadden ongeveer 20. Ja. Dus we zijn net al die broek aan, maar we gaan ze wel. Maar we hebben een heel speciaal, bijzonder ding staan. Hoe neemt u zo'n ding wat hier nog achter staat? Het liedskanontje. Hoe zal iets kanootje? Het ding is 12 meter groot. Ja, hij is ook wel eens groter, jongen, dus het valt daar, ja. Dat is een mooi apparaat. Gaan we hem zelf maken? Nee, we gaan er zo bij. Oké. Dus, Had er een naam, want die had ik eigen jurk. oh, ik zou net weten hoe dat heten moet. Dan mag er misschien een naam hebben. Dat mag nog even een keer, ja. Dat zou wel mooi zijn. Tot let komt terug, Joet. Nog eens het water rijden. Voor een beetje vandaag. Een beetje. Net tot de nacht uit. Nee, dan gaan we beter dingen doen. En dan stuk je direct verderop nog een pallet hout staan. Wat is daar de bedoeling van? Die baanbelt. Ja. Ja, die banen we op, jong. Om horen stolven. Tot voor, dan wij zijn al erbij. Ja, maar dan komt het hele dorp hier. Voor mooie lusjes en dan gaan we de zalen zetten en vuur erbij. Ja. Verrassend dichtbij. RTV